nog de kibbeling. Dat hang ik al. Wel, man. Ik heb het gegeten. Ja. Oh. Dankjewel. Goedemorgen. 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 Wat is de link met een smeed? Ik ben achter aan een smeed. Serieus? Ja, ik heb achter de smeed hier zitten. En dat is van oudsher. Hallo! Hoi, Bas. Debbie. Ik ben toch al sinds 93 tegen smeedwerk maken eigenlijk. Dus ik heb hier achter de smederie, een paar jaar geleden heb ik die grote loods verkocht en heb ik een kleine loods nog. Maar dat hele pandje is hier van mij, dus... En die smederie, die zul je misschien mogen zien? Maar ja. Oh, leuk. Op het moment zal ik er even zien, dus... Dat is een veegedeelte dan, dat heb ik een jaar of 4 geleden gemaakt. Wist ik zo'n type van wat zijn ogen zien kunnen zijn handen maken? Ja. Oh, kijk. Oh. Hadden we hier ook nog een cameraman bij ons? Ja, oh ja, dat Ja, dat wel. Hey, ik ben hier allemaal een hekwerk. Ja, ik ben natuurlijk kapitein bezig. Dat moet nog even tuurlijk zo komen, want dat is een tijdelijke oplossing wat er staat. Hé, hey, Rukert, we gaan ze anders. We zien in 30 seconden van kibbeling naar werkplaats gegaan. Ja. Dus, waar is dat geleerd? Ja, pap is eigenlijk van oudsher eigenlijk altijd smeed geweest en opa is smeed geweest. En zodoende dat ik ook in een vak, want eigenlijk officieel mijn diploma is elektronica. Oké. Okay. En waarom ben je dan niet in verder gegaan? Ja, pap is toen nog hier begonnen met de smederie in 86 en ik ben er in 92 bij gekomen. Dus het is toch wel 32 jaar wat ik gedaan nu. Dus, En pap deed het nog op de oldschool manier met een veur? Ja, dat doe ik ook nog af en toe, maar... Waar is het, was ze dan? Dat heb ik niet helemaal staan, dus meestal met een vlam doe ik dat warmstoken. Oké. Okay. Het gaat sneller en makkelijker dan met een vuurtje. En de vuur best weer een uur bezig met opstoken. En allemaal zo gaat. Is het dan nog smeedwerk? Of is het veel lassen eigenlijk? Veel lassen. Ja, eigenlijk smeden, ik heb niet echt veel mijn vuur. Ik heb wel wat outlet heb ik toen die verkappingen allemaal gemaakt. En er is ook nog echt geetwerk bij. Dus dat wordt wel leuk werk. Dat heb ik toen nog 5 meter een verkapping moeten maken. Leuke opdrachtjes. Ja. Maar komen mensen ook met hele gekke dingen bij je? Ja. Dus reparatiewerk, daar moet je een gieter maken. Zo gaat het allemaal. Een gieter? Ja, deze. Daar wordt dus schets van gemaakt weer nog. Oh, dat is iets. Ja. Dus dat is... Dat zijn mensen die hebben, maar die hebben misschien een emotionele band met dat gieterke. Ja, decoratie in de tuin. Ja, maar ja, dat, zo'n grij is toch nog wel te krijgen bij... Ja, ik denk het wel, ja. Maar ja, deze zal wel een relatie met hebben, ja. Ja, zodoende ga je eerst 250 vierkante meter en hoe mag je met dat doen. Oké. Okay. Maar ja, goed, toen de tijd werkte vooral met 4-5 man en nu werk ik nog gans alleen. En dat is net groot genoeg. Dus daar is een smederie, daar is een kroeg. Ja, en ik doe nog geluidsmixen erbij, dus. Ik blijf bezig. En dan nog bowlingbanen boeren, natuurlijk. Sorry? Bowlingbanen boeren en kegelbanen. Het werd alsmaar gekker. Bowlingbanen boeren. Ja, dus. Wordt dat nog gedaan? Ja, regelmatig. Dus zo proberen voor bezig te blijven. Wie bist het? Om het maar in vakjargon te zeggen, hoe ben je door ingerold in dat bowlingbanen? Ik heb vroeger dit gedeelte verhuurd ik een die al sinds 1975 bowlingbanen boerde. En dat wilde toen slecht. En ja, op een gegeven moment heb ik toen gezegd van, dan probeer ik dat over te nemen. En dat heb ik samen een zakenpartner kunnen overnemen. Dus, en zodoende, ik kloot er voor mij gedaan. Bowling, Mick veld op dat bowling... blief altijd populair. Ja, en kegelen, dat is langzaam uitstervend helaas. Ja, in Duitsland hebben ze nog een enorme kegelcultuur. Ja, en hier heb ze nog dat Hollands kegelen dan, maar ja, dat is ook de meeste verenigingen gewoon van veer terug naar 2 banen of van 10 banen naar 4 banen. Wat is Hollands kegelen?
dat is eigenlijk een baan die ligt bovenop de beton eigenlijk, zeg maar. Oké. Okay. En wat is het verschil met een normale kegelbaan? Hoe ligt die op? Ja, dat is gewoon een houten baan eigenlijk. Oké, okay. Al zoer. Het langer en het korter en dat langer is tegenwoordig allemaal kunststof, niet meer hout eigenlijk, omdat het hout is allemaal veel te duur aan het werk. Dus een Hollandse kegelbaan, daar kun je helemaal geen hout mee te passen, het is beton? Nee, het is kunststof eigenlijk. Oké. Dus en zo doen. Hey, geluidsmixen? Ja. Is dat ook weer iets van hoe lang geleden? Ja, dat doe ik al vrij lang, ja. Een jaar of 12, 13 geleden ben ik ermee begonnen, dus... Oké. Okay. En ja, af en toe heb ik wel eens een klusje. Een klusje? Ja. Hey, en betekent dat ook dat ze een groot muziekliefhebber is? Ja. Ja, vertel. Wat leert hij hecht? Ja, ik van alles. Van house tot met heavy metal. Oké. Okay. Ik kan van allebei genieten. Oké. Okay. Moet dus dat leuke muziek zijn. Dus ik heb... wie al ben je? Ik ben 54. Oké. Okay. Nou, kunnen we elkaar de hand schudden. Ja. Dus ik heb de opkomst van de house muziek en zo. Dat heb ik ook meegemaakt. Ja. Met de Pump Up the Jam en zo. Ja, en met die techno house en zo gaat allemaal. Heb ik een paar keer in Rumunia ook geen dingen met leeg moeten doen en zo gaat allemaal. Dus en dat worden wel leuke klusjes altijd. Draai ze dat nog wel eens? Ik draai het zelf niet, maar ik doe alleen mixen. Dus okay. Het zijn DJ's wat een uur weer en dan moet ze dan... Nee, maar ik bedoel die muziek, dat ze die... Privé, draai ze die nog wel eens? Ja, ja meestal in de auto. Ja. Dat herken ik ook. Ja, daar heb ik niet voor te loesteren. Toes niet, en hier ook niet. Hé, en de Duits vooral veel opdrachten? Ja, dat is allemaal het moordwerk voor klantje en allemaal tekenen doet, werken doet. En dan wordt eigenlijk wel het gemaakt, die boren zeggen. Ja, tegenwoordig, de kinderen gaan strot inrijden of de Zuse korte stijl. Ja. Is er bij deze ook veel voorgenomen? Nee, niet echt. Niet? Nee, er zijn een paar bedrijven die dat heel goedkoop aanbieden. En als ik dat maar aanbieden, ben je veel te duur. Oké. En dat is eigenlijk een verschil, dus... Ja, en... Dus veel constructiewerk? Ja. Ja, ik werk, porten, allemaal zo gaat eigenlijk allemaal. Ja. Wat leed nou... Want daar is me al zoveel verteld. Wat leed nou die hecht wat dus in het leefste? Ja, eigenlijk allemaal. Dus maakt me niet zo verloed waar die door en is maar bezig kan blijven. En ik heb er niet een wat lang stil kan zetten. Oké. Okay. En nou is ook die wat is het, een snackbar? Ja, snackbar, fietscafé. Eigenlijk meer fietscafé dan een snackbar eigenlijk. En wanneer is dat erbij gekomen? Dat is 4 jaar geleden, net voor de corona van de dorp gegooid. Oké. Okay. Dus dat wordt het eerste jaar wordt het al zorgkloten. Ja. Dus, en wie kwamen dan nog de centen binnen? Via dit werk bijvoorbeeld? Dat, ja. Want hij koos zich gewoon lekker alleen werken. Hij koos zich gewoon weer doorwerken, ja. Dus, en weer een beetje deurverkoop gedaan. En ja, goed, op een gegeven moment deed hij meerderheid. En ja, toen werkte ze gewoon dat trucleer weer. Dus, en nu loopt het redelijk. Dus vandaag weer natuurlijk het slechter weer. Met dat wind en alles. Komen er weinig fietsers langs. Ja, dan heb ze ook weinig volk binnen. Ja. Dus. En wat duizen ze dan op zo'n dag? Ik doe meestal die achter, dan heb ik het kloten nog. Dus, okay. Maar goed, ik ben vorige week met mijn knie een beetje geblesseerd, dus niet te verlopen nu. Maar wat heb je gedaan dan? Ja, maar goed gegaan. Oh. Ja. Niet opgelet? Ja, een beetje het willen pakken en de log is toch ook honger. Oké. Ik vind die bowlingbalen vind ik toch wel heel interessant. Een nieuwe bowlingbaan bouwen, hoeveel tijd kost dat wel niet? Normaal ongeveer van 80 uur per baan. 80 uur per baan? Ja. En duist het dan alles? Ook ja. Het houtwerk en... Heel houtwerk, tronger, alles van A tot Z. En daarna, als ik weg gewoon op zijn leeg ruimte, en, of als ik kom op zijn leeg ruimte, en ik weg gewoon op zijn baan liggen. Niet de aankleding van het, de wijn natuurlijk, dat doen we niet, maar... Op verzoek natuurlijk wel, maar meestal doen we dat niet. Dat mogen ze zelf regelen. En doen ze dat dan leren of huren ze dan nog mensen voor in? Ik huur mensen in. Ik heb een Duitse ploeg die ik regelmatig inhuur. Dus van de lijn kent ze dat niet. Daar is het allemaal net. Je hebt de zwaarvuur en de lompvuur. En
Maar grotendeels kent ze wel alleen als ze één man hulp hebben, als ze twee man hulp hebben. En soms moesten ze vier man hebben voor die machines te tillen, want ja, die zitten toch rond je 100 kilo. En zo bleven we dan bezig. Kent ze ook bolen? Ja, een beetje. Ik moet dat zeggen. Als die baan kloor is, dan moet je iemand ze even testen, of niet? Ja, dan moet ik uit België gegooid worden, ja. Ja, en dat doen ze dan met die ploegje, met die Duitse man die ze ja. Indus huren of zo. Ja. Want dan heb je onderling even een competitietje. Ja, zo gaat het. Maar ja, dan moet ook bellen de guit gegooid worden, kijken of dat gewoon lukt, dus... Het gaat je wel een beetje te gooien. Dus, oh, hij wordt dan ook echt wel even getest? Ja, kijk, het moet niet zo zijn dat de bal ergens blijft liggen, hè. Ja. Want dan heb ze een probleem. Ja. Want als het klantje beginnen te gooien in de bel blijven liggen, ja, dan moeten ze elke keer opdraven natuurlijk. En er zit natuurlijk ook wat elektronica in zo'n bowlingbaan aan de voorkant en aan de achterkant. Ja, hè, alles computers, weer... scoringssystemen en allemaal zo gaat allemaal, ja. En dan kunt u in kennis dan testen. Kan ik dat, ja.